Op de Maxima Squale in Lauwert is de leefde van de stad grut. En de leefde van muziek echt. Want de auditie weer top. Hey, hey, no! De squallen van Joert en Moeder Snow. Ja, ik jes al. IKC Maxima! Maar dat op mij geen moed. Want ik ken het als het leeuwen, die recht op mij niet. Het lieve veske van deze editie gaat door de skeve tour. En daarover aans meer. Maar dan weet hij nou in elk geval wat de titel van het nummer is. 3, 2, 1. Oh, Jorg laat even een camera vallen. Oh, wat kleuren wij mooi. Wij stonden correct te repeteren. En toen zeg ik echt een hele grote gaap. Is het repeteren saai? Nee. Waarom moest er een kapje? Nou, dat heb ik wel vaker als ik zing. Maar wat heb je in je oor? Dat zijn hoortoestellen. En als je juf dan vervelend vindt, doe je ze dan uit? Dat kan. En ik kan ook hiermee, kan ik zeg maar dat ik helemaal niks meer hoor. Sta ik nu heel luid? Of sta ik nu weer gewoon? Je nummer gaat oer een skeve tour, toch? De toren van Pisa. Nee, nee. Ze hoort me niet. Ze hoort me niet. De Oldenhoven. De Oldenhoven. En wat denk je dan meer dan? Welke is skever? De Oldenhoven of de toren van Pisa? De Oldenhoven. Ja, dat denk ik. Ja, we hadden bedacht dat ook al staat hij scheef, dat is het alsnog, is hij wel heel mooi. En we bedoelen daarmee dat je jezelf moet blijven. Dat net iedereen gelijk is, maar dat is net ben buiten hoest te sluiten. Dat heb je hem goed betocht, Marcinal. We doen een quizje. Hoeveel traptreden het de Oldenhoven? 425, 250? 175? 197. Ja, maar je bent haast in de buurt. Wat? Ja, het is 187. Ik heb vooral gewoon een beetje die jullie hebben gebruikt, heb ik ook in deze tekst gebruikt. Reinoud koopt zijn squallenbezieter wel wat maar de input van de band. De Oldenhoven is een mooi onderwerp voor een lied. En net als mij heb ik een dubbele boaiem in het lied. Net over de tour zelf vanzelfs. Want als die een dubbele boaiem kregen hier, dan wie direct net scheef. Ja, even een Willems weetje. Ik hier het haast met leeuwen, de wolf net bij mij bluwen. Nou is het weer van mij. Maar dat op mij geen moed. Ja, dit ben dus de band die de solo's toch. En hij Reinhard mij om daar in de studio op te nemen het nummer. Dus ik zal eens even zeggen hoe het gaat. Van mij. Het is de beeld dus net het echte verhaal. Zet niet in het vriendschap en wees wat loyaal. Dit zijn het wat op social media shows. Of zelfs bepaald, als zo met mij dorst. Juf, hoe vind je dat het gaat? Ja, het gaat fantastisch. Ja? Ze doen het echt heel erg goed. Nou, ja, goed om te heel horen. trots op. Ja. Ik kom hier even tussenin. Nou, mag ik dan heel even bij Jim team, Jerre? Ja. Oké, moet ik nog ergens op letten? Ja, we doen eigenlijk, sommigen doen wat lager en sommigen doen wat hoger. Dus, Spannend. ja, dus je mag wel hoog of laag doen. Oké, nou ik probeer het even, ja? Ja. Oké. Door beschermd de scheven toe. Scheeve toer. Maar dan toch maak je moe. Scheeve toer. Want ik in het haast met leeuwen. Mijn het voorbij die kluwen. Je zo'n oren squallen met hem strijden. Waarom moet dit nummer winnen? Jim Omdat squallen? het heel vrolijk is. Omdat zegt dat je niet per se perfect hoeft te zijn. Dus dat je gewoon jezelf mag zijn. We hebben gewoon heel veel ons best niet. Wij zijn gewoon de beste. Winnen is winnen, dat is het beste. Daar is toch helemaal gelijk in. Ik in het haast met leeuwen. Mijn het voorbij die kluwen. Zo is het weer van mij. Dansen!